Pratende tuin, de avonturen van Ravi en zijn magische planten. Er was eens, in een klein dorp, een jongen genaamd Ravi. Ravi hield van planten en bloemen. Hij had een speciale aanraking, waardoor ze groot en sterk groeiden. Op een dag, terwijl hij het bos aan het verkennen was, vond Ravi een magisch zaadje. Hij plantte het zaadje in zijn achtertuin en keek toe hoe het uitgroeide tot een prachtige tuin. Maar dit was geen gewone tuin. De bloemen en planten konden praten. Ze werden Ravi's vrienden en samen beleefden ze vele avonturen. De bloemen leerden Ravi hoe hij voor hen moest zorgen en in ruil daarvoor beschermde Ravi hen tegen vervelende tuinplagen. Op een dag probeerde een ondeugende konijn de bloemen op te eten. Maar met hulp van zijn pratende planten. Joeg Ravi het konijn weg. De tuin was weer veilig. Naarmate ze meer tijd samen doorbrachten, werden Ravi en zijn magische tuin closer dan ooit. Ze leerden belangrijke lessen over teamwork en vriendschap. Ravi wist dat hij de gelukkigste jongen ter wereld was om zulke speciale vrienden te hebben. Elke dag speelden ze spelletjes, hielden ze picnics en genoten ze van de schoonheid van hun tuin. Ravi's tuin werd het gesprek van het dorp. Mensen van heinde en verre kwamen om de verbazingwekkende tuin te zien die kon praten. Ravi was trots op wat ze samen hadden gecreëerd. De magische tuin bracht vreugde en geluk aan iedereen die op bezoek kwam. Ravi's liefde voor zijn tuin groeide alleen maar sterker met elke dag die voorbij ging. En zolang Ravi en zijn vrienden samen waren, zou de tuin blijven bloeien en gedijen.